DC, niet die van het jaar loopt, maar van 1962. Al 20 jaar ben ik in Antwerpen bezig voor de kansarmste onderhoud. Het is begonnen met druggebruikers. Ik heb zelfs zwaar onder drugsgangen. Ik ben er allemaal mee gestopt. Ik heb mij blijven engageren met een VZ2 op te richten, BAD. Belangenvereniging Antwerpse Druggebruikers. We hebben in het begin een beetje aanhang van de sociale sector. Free kreeg meer subsidies, de sleutel. Iedereen kreeg maar een grotere pot. Maar wij, ik weet het niet. Ik heb een jaar onder afkiek gezeten van methadon. Ik kom mensen tegen, met alle respect, die na 17 jaar nog altijd in die free metro zitten te nemen. Weet je, ik ben er allemaal beu. De mensen, de politiek, die steken ons in vakjes. Ik was beschaamd in Brussel dat er maar 1500 man was. Ik heb mijn trein niet betaald van in Berchem. Mijn protest begon al in Berchem station. Weet je, ik jaar eind 2000, verkiezingen in Antwerpen, was ik het zo beu. Ik had een schoolsociaal woning aan de Sint-Michielskaai. Wauw, ziet op het geld. Maar ik was er ongelukkig in dat schoolkotje. Dus ik ben daar verhuisd en ik ben door een kroot verhuisd. Op Sint-Andries, mijn wijk 4. De huisjesmelker na 9 jaar en 10.000 euro veranderingen in dat huis en mij er buiten gezet uit dat te verkopen. Mailtjes aan Janssens, mailtjes aan iedereen, het heeft nooit niks meer gebaten. Enfin, zoveel jaar later, andere VZ2 doorverkocht. Tweede huisjesmelker op Sint-Andries, die verkoopt dat aan een Jood, weer al buiten. Dus, wat heb ik gedaan? Ik heb de Rijkswachtkazerne gekraapt op Sint-Andries. Het punt was, Tom Mees, directeur van Integrale Veiligheid Antwerpen, dat is mijn beste vriend. Die noemt mij Jokke. De Jokke noemt hij mij. Maar ik krijg hem niet aan tafel. Alleen als ik naar zijn bureau ga beneden en ik zeg dat is een schoon vitrientjas, dan moet mij 4000 euro. Ik slag die dik kapot, dan moet mij nog maar 3000 euro. Dan komt hij naar beneden. Dus de mens moet altijd maar precies agressief zijn. Dan kunnen zij in een hoekje duwen. En wij moeten dan niet pikken. En de bewegingen en mensen, wij zitten hier in Antwerpen, hè. Wij moeten in Antwerpen organiseren. En elke woensdag, hè. En wel, ik zal er elke woensdag zijn. En ja, ik ben de leider, maar met lange ei.